Vlissingen en Veren in beeld om asielzoekers op te vangen op schepen. In Vlissingen zou het gaan om 2 grote cruiseschepen met ieder plek voor meer dan 1000 mensen. En verder in deze uitzending. Experimenteren met zoet water. En meegluren met de politie. Goedenavond. 3 plekken in Zeeland zijn in beeld als extra opvanglocatie voor asielzoekers. 2 in Vlissingen en een locatie in Veren. Daar zouden cruiseschepen moeten komen te liggen, waar tijdelijk vele honderden mensen kunnen worden opgevangen. Er lopen vergaande onderhandelingen over een groot cruiseschip hier in de buitenhaven van Vlissingen en een cruiseschip in Vlissingen-Oost. In totaal kunnen daarop 2500 mensen worden opgevangen. Daarnaast wordt er gesproken over een kleiner schip voor 180 mensen dat mogelijk aan de Veerse Dam kan komen te liggen. De beslissing is nog niet genomen, maar er is een kans dat er hier en misschien ook op andere plekken straks schepen zullen liggen voor vluchtelingen. Want de nood is enorm hoog. Er zijn snel extra opvangplekken nodig. En er is nu een Zeeuwse ondernemer die deze schepen aanbiedt. Dus reken maar dat het ministerie zeer geïnteresseerd is. En reken maar dat het ministerie druk legt op de gemeente. Hoe ga je als boer zo verstandig en zuinig mogelijk met water om, zodat je altijd genoeg van dat water hebt om je gewassen te laten groeien? Op Schouwen-Duiveland kunnen boeren gaan experimenteren met zoet water. De gemeente heeft daarvoor een budget van 1 miljoen euro beschikbaar gesteld. Nou ja, je kan zien dat de toplaag erg droog is. Maar goed, je ziet wel als je dieper gaat. Dus dat kan je hier goed zien. Kijk, die is gewoon nog prachtig vochtig. Dus als je hierin zaait, is dat gewoon prima. Nou komen hier bonen in, dus die kan ik ook wat dieper zaaien. Dat scheelt. Dus dat gaat nog echt wel lukken, denk ik, in deze omstandigheden. Moet je echt hele fijnzadige gewassen zaaien. Van de week heb ik ook nog sigorij gezaaid. Ja, dat vind ik nu wel spannend onder deze omstandigheden. Dus of dat goed komt, of dat straks opkomt. Lennart heeft samen met zijn vader een biologisch landbouwbedrijf in Kerkwerven. Ook hij heeft steeds meer last van droge periodes in de landbouw. Schouwen-Duiveland gaat dit jaar 1 miljoen euro uittrekken voor innovatiefoutjes voor boeren die eens willen kijken hoe ze de droogte te lijf willen gaan. Je ziet dat op Schouwen-Duiveland er heel veel variatie is in dus de grond, de ondergrond, hoe dik de grond is, hoeveel water het doorlaat. Ja, daarom zeggen we het is belangrijk dat agrariërs ook zelf aan de slag gaan met innovatie. Maar je kunt denken aan druppelirrigatie, je kunt ook denken aan het anders bewerken van het land. Er is zelfs ook budget beschikbaar voor eventueel machines die het land bijvoorbeeld op een meer duurzame manier bewerkt. Dus er zijn eigenlijk heel veel verschillende mogelijkheden. Al jaren wordt op Schouwen-Duiveland gesproken over een grote zoetwaterpijpleiding, waarmee de boeren op Schouwen-Duiveland pas echt verzekerd zouden zijn van zoetwater. Maar zo'n pijplijn werd een paar jaar geleden al begroot op 60 miljoen euro. En ook als die pijplijn er ooit komt, moeten we nog steeds zuinig met water omgaan, stelt wethouder Schot. Ook als je externe aanvoer aanlegt, dan nog wil je ook op een zo duurzame manier omgaan met het regenwater wat valt. Lennart en zijn vader hebben natuurlijk wel oren naar de zoetwaterfoutjes die Schouwen-Duiveland gaat uitreiken. Ik vind een waterbassin bijvoorbeeld vind ik erg interessant. Samen met nog een ander project wat hier loopt is samengestelde drainage. Het idee is dan zeg maar dat het overtollige regenwater in de winter dat wordt via de drainagebuizen afgevoerd. Maar dat is eigenlijk zonde, want dan gaat een hoop zoet water gaat verloren, gaat zo de Schelde in. En dat zoet water zou je het op kunnen vangen in bijvoorbeeld een bassin. Maar een interessant project dus voor u, die foutjes als het gaat over zoet water. Ja, absoluut interessant. Ja. Ja. Het waren zenuwslopende uren vandaag voor veel scholieren en hun gezinnen. De uitslagen van de eindexamens. Mag ik opnemen? Hoi, met Lune. Hey Loene, je spreekt met meneer Gunst. Hoi. Ik ben een belrondje aan het doen naar alle geslaagde leerlingen. Ik mag jou van harte feliciteren met het behalen van je VWO6-diploma. Oh, gelukkig. Yay! Proficiat meisje. Ik ben trots op je.
Hoe voelt dat nou? Ja, heel raar. Ja? Maar ja, gewoon een beetje nog niet echt beseffen Nee. of zo. Maar wel leuk. Ja. Nou, gefeliciteerd nogmaals. Hey, wat voor pakket had je eigenlijk? Economie en maatschappij had ik. En wat voor vakken heb je dan? Economie, bedrijfseconomie, geschiedenis, wiskunde, Frans, Duits, Nederlands. Dat was het denk ik. Oké. Ja. En wat ga je studeren straks? Psychologie in Tilburg. En heb je al een kamer? Nee, ik ben aan het zoeken, maar ik denk dat het wel goed moet komen. Oké. Nou, ik neem aan dat je nu gaat feesten. Ja, Ja? ik ga eerst naar school en dan ga ik het vieren. Oké. Nou, veel plezier. Dank u. Leerlingen van VMBO Kader en VMBO Basis zitten nog langer in spanning. Zij krijgen volgende week de resultaten van hun examens. De tweede etappe van de ZLM-tour werd vandaag gereden. 183 kilometer van Veren naar Goes. Met de Oosterscheldekering en de Zeelandbrug in het parcours. En door de harde wind ontstaat er een kopgroep met daarbij leider Olaf Kooi en 2 Zeeuwen. Mick van Dijken uit Collijnsplaats en Thijs de Lange uit Kattendijken. En dan een opmerkelijk moment. De kopgroep die bij Leeuwerdorp moet stoppen voor de trein. Ze behouden wel genoeg voorsprong en dan draait het uiteindelijk in Goes uit op een sprint. En die wordt gewonnen door de Italiaan Jacob Maresco. Maar hij week van zijn lijn af en werd na de wedstrijd gediskwalificeerd. Zodoende werd opnieuw Olaf Kooi winnaar. In Zeeland wonen de meeste 100-plussers van Nederland, blijkt uit cijfers van het CBS. In verhouding tot het aantal inwoners, wel te verstaan. 105 Zeeuwen zijn ouder dan 100 jaar. En van die 105 zijn er 89 vrouwen. De oudste inwoner van Zeeland is ook een vrouw. Ze woont in Oost-Soeburg en is afgelopen weekend 108 jaar geworden. Een bijzonder schoolreisje voor Jolijn Sterk uit Rilland. Meegluren met de politie. Vanuit een geblindeerde touringcar keek ze samen met andere middelbare scholieren mee tijdens een politiecontrole op het gebruik van telefoons achter het stuur. Met de bedoeling natuurlijk dat Jolijn en haar leeftijdsgenoten dat wel uit hun hoofd zullen laten als ze zelf in een auto gaan rijden. Ja, telefoon rechterhand. TCR 25 Sierra Papa Bravo 6. Ja, het is sowieso leuk om hun enthousiast te horen worden. En ja, wij zelf natuurlijk ook als we een auto hebben die op de telefoon zit. Ja, het is natuurlijk niet zo goed dat ze dat doen. Alleen het is wel leuk om mee te maken. Kijk, Zilverkleurend. 2 achter elkaar. Ja. Door zo'n actie hier, om ze gewoon een keer mee te nemen met de politieactie, ja, worden ze met de neus op de feiten gedrukt. We kunnen natuurlijk net zo makkelijk zeg maar, een ongeval laten zien. En dan zien ze echte gevolgen. Maar dit is een beetje spelenderwijs. Nee, check je eraan, jongens. Die ook niks. Ja, telefoon rechterhand 02. Wat is het gekste wat je tot nu toe hebt gezien vanuit de bus? Ja, iemand die een checkie aan het draaien was. En wat denk je dan als je dat ziet? Ja, stop met roken. En met rijden, toch tegelijk? Ja, rijden en checkie draaien, dat kan gewoon niet. Samen. Ja, ik lig gewoon op de been, telefoon. Je telefoon op je been, mag dat wel of mag dat niet? Want dat is toch ook gevaarlijk als je op je been ligt? Als hij op je been ligt, dat is ook gevaarlijk natuurlijk, want je kijkt erop. En je hebt hem niet in je hand. Als ter hand nemen, dat is strafbaar. En je rijdt en die valt eraf en je pakt hem en wij rijden langs met de touringcar of met een andere politieauto of voertuig en we zien dat, dan is het wel strafbaar. Hoe lang zijn dit soort acties nog nodig, denkt u? Zolang er auto's zijn, denk ik. Nou, helaas zeg maar, is het zo, zolang het zeg maar, niet technisch opgelost wordt. En dan moet je denken zeg maar, dat het vanuit computergestuurde auto's niet meer mogelijk is. Of de devices dat die zo afgesteld wordt dat het in een auto niet meer mogelijk is. Denk ik helaas dat we dit soort acties nodig hebben. Eigenlijk zijn we gewoon heel erg hardleers. In sommige gevallen wel, ja. En het wordt ons natuurlijk ook wel heel makkelijk gemaakt, ook met allerlei apparatuur. En ja, vooralsnog is natuurlijk de pakkans vrij gering. Zo, wat zou je tegen al die automobilisten willen zeggen die dit doen? Ja, stop met op je telefoon kijken tijdens het rijden. Hectometer iets terug, deze 99,8, dat loopt op. In totaal zijn er in Zeeland die dag 20 automobilisten betrapt vanuit de geblindeerde touringcar en door agenten in volgauto's.
En er zijn 13 automobilisten al bellend vastgelegd door een speciale camera. De boete daarvoor is €350. De dag begon met bewolking, maar die loste snel op. Er stond een fel zonnetje en het werd 18 tot 21 graden. Vannacht en morgenochtend kan er wat regen vallen. Maar 's middags en 's avonds is het droog met veel zon en de temperaturen gaan iets omhoog. Tot zover Zeeland Nu. Een fijne avond.